We hebben nog maar 500 gram pasta. Oei, dat is niet veel, hè? Het wild kamperen. Dat is volledig nieuw. Ik logeer normaal gezien in zo'n hostelletjes en kleine hotelletjes in steden. En het wild kamperen was volledig nieuw. En gewoon, ja, je komt op een strand, er is niemand. Je zet daar je tent op, koken aan het kampvuur en blijven babbelen tot 's nachts. Dat is echt, dat vind ik super tof. Ik heb het kwart. Dat is nog relatief simpel om te maken. Wacht, met de dingen zijn? Nee. Ja, dus. Heeft een slecht. Mooi. Anders had ik dat bij hem. Hij is super. Ja, dat is wie dan. Hier zo. Moment zo. Oké. Morgen spuiten we eerst de bus met. Ja, het is duidelijk vakantie. We zijn vertrokken in België met een minibus. Enerzijds omdat het in Zweden gewoon heel makkelijk is om zelf vervoer te hebben. Zeker als je het land echt wilt verkennen zoals het is. Dus als je echt de natuur wilt verkennen, het wilt kamperen, het naar de meren gaan. Dan is het eigenlijk heel makkelijk om zelf vervoer te hebben. En een minibus zorgt toch ook wel voor een bepaalde sfeer. Je zit veel samen in de minibus. Ja, en er ontstaat toch al vrij snel een sterke groepsband door die minibus. We laten die dan achter in Stockholm, omdat we hebben dan Stockholm en Helsinki na elkaar, waar we niet echt een wagen nodig hebben. Ik vind nou dat goed, ja. Doet er maar wat kruiden op te komen, dat gaat wel raar. Hoogtepunt tot nu toe, toch wel het wild kamperen aan het strandje op het eilandje in Zweden. Dat toch echt, ja, formidabel was. Ze zetten ons tent op en 5 stappen verder is het strand en een mooie zonsopgang en zo. Dus dat was ook wel speciaal. Nee, maar dan. Maar ja, ik zie die dus. Ik kom hier eigenlijk even hier nog uit. Stockholm en Moskou, dat zijn eigenlijk wel de steden die ik sowieso wel graag zou gezien hebben. Dus dat was eigenlijk een mooie combinatie. Maar toch eigenlijk wel voor de combinatie wild kamperen en dan ook, ja, gelijk nu op deze boot slapen en zo, dat vond ik eigenlijk wel het chicste aan de reis. Ja, dat, ik was het nu. Ik was oké. Op zich heel de verkenning van Stockholm vond ik leuk, omdat je alles hebt aan Stockholm. Je hebt een oud stadcentrum, een nieuw gedeelte dat dan weer heel hip is tegenover het gezellige van het oude. Je hebt hier overal water, wat ik gewoon super vind. En ja, het is hip, maar toch zo nog de charme van een oude stad eigenlijk erbij. Die baan volgen. Oké. Sinds we het busje niet meer hebben, reizen we met openbaar vervoer, wat dat ook wel heel erg leuk is. We nemen onconventionele vervoersmiddelen. We zitten op de ferry.
En dat zijn ook dingen die ik nog nooit gedaan heb. Dus de manier van reizen, heel erg leuk. How to pronounce Kula? Yeah. Yeah. Kula. And he just said A. Yeah. And there was Kula would be with A. Kula. Ik vond het gewoon een goede afwisseling, natuur, cultuur. Sowieso dat je ook stenen kunt bezoeken. En ja, sowieso de natuur is altijd iets dat, je, ja, dat is en blijft. En, ja, ik vind dat wel mooi om sowieso echt de vrijheid te genieten dat je hebt in de natuur. En dan ook wel eens kunnen afwisselen met het iets drukkere leven en de steden. Dus een mooie combinatie. Sinähän alkaa olemaan pikkuhiljaa maata niinkä. Helsinki is de laatste Scandinavische hoofdstad. En ik denk wel dat dat ook weer een hippe stad gaat zijn, net als Stockholm. Dus ik kijk er al naar uit. Schitterend, Thomas. Happy people, the things you love in Helsinki. Yes, you draw. Hey yo, my name is Timo, welcome to Helsinki. We have a Wheel of Helsinki City Festival starting up here right now at the Lassi Palace Square. We have chalk and we draw and write on the asphalt whatever we like and love in Helsinki. Places, people, feelings, atmosphere, happenings, whatever you love in Helsinki, you can draw it up here. And then in an hour or a bit less maybe, we have an attempt of the world record of letkajenkka, which I believe in English is letkis. It's a kind of a line dance, but I'm pretty sure you will film it, so you will see it soon. Täällä tunnetaan, letkis, meillä osataan, letkis, suomalaisiin on saanut aikaan, villityksen hirmuisen, letkis, maailmalla on, letkis, tanssi nuorison, tietää, mannermaanit saa, kuinka jenkka suomalainen valloittaa, ken letkassa kestä, ei sen varmaan pikkuhukka vei. Yeah.
de zon. Let me smile, my love. Let me dare, valta merten taas. Siellä letkis on se, joka valloittaa. Joka mies, joka mies. Nämä askelit kai ties. Yeah!